Poepoe, het was alweer vreugddag vanmorgen. Ik ben onderweg naar een hele fijne collega en muziekvriend. Want nog voor het begin van die serie stond er bij Christel en mij het idee hoe we vandaag hopelijk een mooie aanzet voor gaan geven. Ja, Bartje, want het is bij mij al zo vaak door mijn gedachten gegaan. Maar het is er simpelweg nooit van gekomen. Een eigen carnavalsplatje opnemen. Geïnspireerd door mijn eigen muzikale fruitman Bartje gaat het er misschien dan toch van komen. En om nog meer Brabants gewicht in de strijd te gooien, pik ik eerst even iemand op die voor een zak worstenbroodjes waarschijnlijk wel mijn deur uitkomt. Even kijken, hier moet het ergens zijn. Oh, die wordt leuk. Dit is Bart Storke uit Limburg. En dit is de Brabantse Christel de Laat. En wij nemen jullie samen mee in de aanloop naar het feest der feesten. En wij gaan dus samen op stap voor de voorbereidingen van carnaval. Precies dat. En dan kom ik naar Brabant, dan kom je af en toe naar Limburg. Kijk gezellig. En dit is toch wel vastelovend, hè? Je dat gezegd nou al? Pak de vlag. Hier, vat de vlag. Oké, kom op, we gaan. Ja, Hey, sorry jongen. worstenbroodjes bij, lekker. Echt wel zeker. Lekker. Ik vind het zo leuk dat wij het samen gaan doen. Ik ook. Ik heb echt zin in. Wie had dat nou ooit gedacht dat wij het samen ooit zouden doen? Ik niet. Belgo. Goedemorgen. Goeiedag. Alles goed? Ja, alles goed. Hey, we zijn vroeg. Ja, hey, de morgen stond ik gewoon in de wond. Vandaag is de grote dag, hè? Eerst koffie. Ja, ja, ja. Oeh. Koud. Ja, dat is Bij het jou ook. zit. Er nog geen stoelverwarming, denk ik, of niet? Pas niet. Ja, dat zal wel, hè. Hoppakee. Nou, daar gaan we, Bjorn. Ja, ik ben benieuwd. Ik heb er zin in. Ik ook. Ja? Maar ik had er nooit gedacht dat wij ooit een carnavalsnummer zouden maken. Maar ik moest wel meteen aan jou denken. Ja, dat hoor ik, ja. Dat vind ik wel heel erg leuk. Dat snap ik, Christel, want de Bjorn heeft natuurlijk met de ziel van carnaval, wat hij samen met Mike Weerts maakt, een groot idee opgeboet over wie er in Brabant gevierd moet worden. Goed, wat kunt u verwachten? Ja, een masterclass zo gezegd. Over carnaval, zo gezegd. Ja, middels, en hoe kan het eigenlijk ook anders, de 11 geboden van carnaval. Ik zet daar dus Tran van Enke voor tegenover. Tran is bekend als accordeonist van Rowenaise, maar ja, samen hebben we ook trekzek. Dus zo snapt het hij geschikt voor is. Maar Roenezen, dat is eigenlijk ook vastelovend, of niet? Ja, want als eerste liedje Niks stond niks, dat Ja. was een carnavalsliedje. Dus ik Gewoon een beetje tegen de politiek, hè? ja, dat ging over het was een politiek nummer eigenlijk. Ja. Dus, nee, en met dat nummer zien ze op de landelijke tv gewest. Geweldig. Hey, van gewest tot gewest. Echt wel? Ja. Je krijgt van ons. Niks, stond niks. En nog een beetje minder. En toen hebben ze ook al carnavalsliedjes gemaakt, veel, of niet? Ja, heel veel eigenlijk. Heel veel de plaatselijke verenigingen. Dat is ik, en de oude snabbelaar. En de oude snapdeel, ja. Ja, maar toen ik 16 jaar was, toen maakte ik een carnavalsliedje, Dat is een serum. En dan won ik ook de liedjes over mij voor de Maar carnaval. dan hebben ze gelijk met geworden. Dus iedereen kent dat die in zeggen. Dat is ons serum. Dat is ons serum. Het derke van iedereen. Ja, het is zo'n liedje namens. Pure waanzin. Want waar ben jij opgegroeid? Ik kom uit Hintem-Zuid, bij Den Bosch. Dus Had jij het Hintem? Ja, wist jij dat niet? Ja, nee, dat wist ik helemaal niet. Hintem-Zuid, ja. Maar was Hintem toen ook al Den Bosch Nee, of was nee, Hintem nee. toen nog Rosmalen? Dat was toen nog Rosmalen. In 96, sinds de gemeentelijke herindeling, is het Den Bosch. Dus sindsdien vind ik ook mezelf een oeterdonker. Want dat is ook lastig, hè. Als niet-Bossenaar ben ik niet zomaar een oeterdonker. Nee. Dus wij vieren het al ja. En als papa's mam namen mijn zus en mij vroeger al mee de stad in. Met carnaval. En dan werden ergens op de vensterbank bij de Meijerijsje Kabben stonden. En op de vensterbank gezet met de Fristi en Serpentines. En toen maakten wij maar. En ik vond het een flikker aan natuurlijk. Nee? Nee, ik vond er vroeger een flikker aan. Je ziet ook foto's van mij op de kleuterschool. 5 van die kinderen die zo gesminkt. Ja, daar ga je tussen. Daar zat ik tussen. Maar wanneer is de omslag gekomen? Toen ik ben gaan drinken. Want wij zijn, dat maakt alles leuker. Dat is in het leven. Maar Den Bosch is wat dat betreft een leukere carnavalstad, vind ik. Maar dan ga je daar zeggen,
Ja, krijg je daar geen gezeik mee? Met wie? Met Ja, Eindhoven? gewoon met Eindhoven. Nee, dat weten ze hier ook wel. Want Eindhoven is wat jonger qua carnavalstradities. Dus ze zijn allemaal nog aan het groeien. Maar Den Bosch heeft ook muzikaal gezien gewoon hartstikke mooie liedjes. Ja. Hè? En de mensen onderschatten dat wel eens. Hè? Er zitten echt hartstikke mooie liedjes tussen. Ik had een tijd geleden met iemand over met de Oeterdonkse muziek. Dat zijn over het algemeen bijna allemaal liefdesliedjes eigenlijk. Nou, dat is voor mij ook wel een ontdekking van deze serie, hoor. Ik dacht eerst dat de Brabanders vooral ski-nummers maakten. Maar inderdaad, Oeterdonk, maar ook Berg op Zoom. En op zoveel andere plekken heb ik vooral lokale liedjes gehoord. Dat klopt, Bart. Maar met ons nummer gaan we vooral proberen iets te maken dat dan beide provincies aanspreekt. Kijk, dat wordt misschien niet zo handig. Ik wou eigenlijk een beetje een soort land van Maas en Waal-achtig, Guus Meeuwis, een beetje kuils moet het hebben. Ja. Oh, dan kunnen we de wagen. Volgens mij komen ze nog. Ik ga kijken. Ja, is goed. Ben ik het al Te ver. Je bent te ver. Het zou mij verbazen als we in één keer goed zouden rijden. Ja, dan moet ik dit. Deze, ja. Dus dat is toch niet hard. Zo, hoppakee. We zijn er, dat is mooi hier. Hij woont wel mooi. Ja, dat nog. Ken ik jou heel veel. Worstelbroodjes mee? Nee, ja, niet serieus. Zal ik je Maar grappig dat er 2 minder in zitten. Oh, daar zijn ze geloof ik. Ja? Die zijn meer dan een citeer te laat, kerel. Vlot te laat, Zoals jongens. wij in Brabant ook doen, achterom. Hé, dat is meer dan een Limburgs kwartier. Alles wel. Zeker. Welkom in Limburg. Hey, wat doen wij? Knuffelen of wat doen jullie? Ja, wat doe je? Welkom in Limburg. Oh, jullie kennen elkaar. Wij komen elkaar alle op vakantie tegen, ja. In Oostenrijk toch? Of nee? In Oostenrijk, ja. Ja, ik ken jou natuurlijk alleen van die prachtige muziek. Ja. Dus wij moeten elkaar nog leren kennen. Kom maar naar de keuken. Dus, En je hebt die worstenbroodjes Hij heeft meegemaakt. worstbroodjes meegenomen. Er zijn er wel een paar gesneuveld in de auto. Je bent niet normaal, jij. Maar is dit is al officieel Limburg? Het is maar Ik wou net. net Het is zeggen. net over de grens, toch? Het heet Ja, Zeven, eigenlijk wel, maar ze ja. zeggen Serem, hè. Zeren. Als je hier naar Leenveen gaat, is het ook al echt zo'n groot verschil. Dat is echt Brabants. Ja, We zijn op heel veel plekken geweest, maar moeten we die plekken benoemen? dat zou ik niet doen, denk ik. Ik zou het algemeen laten, denk ik, hè? Ja, denk ik ook. We zijn in Den Bosch geweest en in het zuiden geweest. We zijn eigenlijk onder de rivier geweest. Ja. Precies. Ik zie het liedje ook een klein beetje zo van... wij van onder de rivieren tegen... Tegen de rest van Nederland. Ja, want ze lachen ook altijd een beetje om ons, vind ik. Dus, maar nu gaan wij lachen. Ja, ze snappen het niet. Dat is eigenlijk wat het is. Boven de rivieren snappen ze niet wat wij Hoeft ook doen. niet. Hoeft ook niet. Nee. Ik heb ooit gepleit nog voor een muur. Accordeon moet erin, er moeten Ja, blazers maar in. natuurlijk. Er moet een beetje harmonie, een beetje land van Maas en Waal-achtig. Misschien een beetje Polonaise. Oh shit, ik had hem maar moeten zetten. Shit. Tren. Dit is een grap, hè? Nee, dat is geen grap. Zijn er nog vrouwen die zeggen, oh ik wil ook wat... We laten de brainstorm even achter ons voor een jubileum in Borg. Dat is wel meer plaats, joh. Zijn er mannen die hier aan die kant zo willen zitten? Ja? Oh, dat kent. Kom maar. Jullie vraagt u je misschien af, waar is ze nou weer terechtgekomen? Nou, ik ben in Born. Want hier hebben ze een jubileum, 7 keer 11. En hier is een heren- en dameszitting in 1. Of zoiets. Kijk, en Bart die staat al te snabbelen, hè. Je hebt weer eens een snabbel. En ik ben dan, houden wij je vast aan uw panty, ik ben de surprise act. Tadaa! Dames en heren, hier is voor u Christel de Laat. Is dat niet leuk? Ja. Wat een verrassing. Ja. Lekker. Ja, dat is zo Limburg, hè. Dat is toen Borg. Superleuk. Hey Christel, wil je vandaag een beetje mee, wil ze een beetje met presenteren? Ja, dat maakt me niet uit, dat vind ik wel leuk. Maar dan ben ik voor de vrouwen. En vrouwen, wil je Christel? Oké, dit is helder, we gaan beginnen. Oh, in Bronschrein, Eikenhout, zingen! Ja, en dan drupt het chauvinisme van het Tendogavi in Borg. Kijk eens wie die kleine Brabo toch echt wel een beetje onder de indruk is van dit circus. Want dat is het niet wel vandaag, hier in een cirk. En ik ben voor de gelegenheid de dompteur van deze dampende feesttent. Want ja, dat kan Christel alleen natuurlijk wel proberen. Iedereen op de banken.
Ja, en dan zorgt het Limburgs volkslied niet alleen voor een perfecte aftrap, maar ook voor kippenvel. Op deze jubileummiddag is er een programma hoe menig zitting met gevuld wordt. Rob van Els, de tonprater of Brabantse buurt zal maar zeggen als opwarmer, hoe de ene nou eenmaal gaat meer verhult dan de ander. Wie heeft er al eens een boek gelezen? Wie heeft er al eens een boek ingekleurd? Veel muziekoptredens, zo wie hier het bekende duo Oe Zusteren, Spik en Span. De winnaars van het LVK van afgelopen jaar. En Jo en Niek die geven immer alles. En dan wordt er ook nog gehuldigd en bedankt op deze hoofd-om-hoofdzitting van de Borst Blutje. Ze kiezen de Blutje van het jaar. En een eretitel en die mogen het ganse seizoen een speciale vaas voor het raam zetten. Ik wil u bedanken voor deze eervolle titel en de leuke tijd die je hebt beleefd. En voor de rest veel plezier vandaag en proost op het leven. Ondertussen zijn bij Tren aan de keukentafel de worstenbroodjes en de instrumenten aangeschoven. Dat moet ons gaan inspireren, toch? Jij bent saus? Nee. Op de bar hangt en dan vragen ze me meer weer hoe het is. Geen mayonaise, jong. Ik wou zeggen, dat is vloek in de kerk eigenlijk. Hey, of niet dan? Dan zie je mayonaise. En hier dit dan. Zoetzure saus. Mayonaise doe ik nooit. Ja, boor. Nee, altijd de dingen. Hij had ook altijd worstenbroodjes, maar gewoon hier. Maar mag niet met mayonaises. Ja. Met niks, mag met niks. Mannen, alles leuk en aardig. Maar dus, de ingrediënten. Accordeon. Blazers. Paukes. Beetje humor. Hebben we wat humor? Kijk, dat is echt all the way. We gaan all the way ook. We gaan Klokkenspellen, alles. Dus, alles erop en ja, eraan. vind ik wel. Wat zei de accordeon? D en een D en een G. Ja, we hebben ons wagen op de hals geholpen zo met z'n veren. Een lied dat Brabant en Limburg verbindt. Dus niet te veel tegen Scheneshop, met gaat humor erin en het moet met te zingen zijn. En we moeten er nog alle weer leuk vinden. In 1 minuut. Misschien moeten we het feest der katholieken van maken, want door ons feest der katholieken maken we ons ook erg katholiek en daar zijn we dus eigenlijk niet. Het feest der katholieken, maar dat is een grote grap. Dus we gebruiken het als excuus vanuit het geloof. Ja. Maar dat, ja. Carnaval, maar we hebben verder helemaal niks met het geloof. Dat is misschien beter. Ik weet niet, maar misschien kan hij iets, dus inderdaad wel veel vieren, ja. Maar het zwieren. Zwieren, ja. Dus zwaaien zwieren. Ja. Honderden rivieren in de zuiden van het land. Vol trots in hart en nieren, samen hand in hand. En we zwaaien en we zwieren van het plein tot aan café. Van honderden rivieren zingen we alle met de zachte G. Ja, zijn we al of zingen we al? Ja, ik vind dat wel leuk om de eerste keer zijn en Ja, dan en zingen dan we zingen. dan. Ja. Dus honderden rivieren zijn we alle. Zingen we alle met de zachte G. Ja, la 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 la. Guusje. De zachte G van Guus Smedes. Wat een sfeertje hier op een zittingsmiddag. Even voor de duidelijkheid, het is dus zondagmiddag. Rond 3:00. En het dak gaat er al af. Met de goudglimmende aanjager voorop. En jullie zitten nu apart van de mannen. Is dat top? Dat is alleen maar lastig. Ja, precies. En die zijn helemaal niet zo gezellig. Nee, gewoon lekker met de meiden onder elkaar. In Duitsland, in het noorden, in Brabant, bij Christel. Maar vandaag hier in Borrel naar de Geeleve. En gaan staan. Voor wie zijn spitsen? Hou je voor. Hoog omhoog. We willen het een beetje wakker maken, niet? Oké. We gaan eens kijken of we die handjes er nog in kunnen krijgen hier vanmiddag. 7 keer 11 passen bij je. Voor het eerst een half zitting. Half zitting. Dat betekent half meisjes, half jongens. En alles wat er tussenin zit, ja, ik weet niet waar die zitten. Maar daar is de ingang voor de mannen. Daar is de ingang voor de vrouwen. En eigenlijk zijn die vrouwenzittingen veel leuker.
En die zijn ook verkleed. En de mannen Zijn verkleed, nee. Weet je, bij mannen is het altijd een beetje zo, amuseer ons maar. Hè? En bij vrouwen zeggen we gaan ons amuseren, zeggen ze altijd. Dat lukt wel. Ja. En ik doe zaterdag komt er nog een heel koor bij. Hè. Trotsen naar de nieren, samen hand in hand. La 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 la. Ik ben heel slecht in tweede stem. Dus dat hoeven we niet te doen, kost veel te veel tijd. In Zerum zijn we er nog niet gaan zo goed. Maar in Bor is het al waar geluk om de lumet te krijgen. De knijters van Guus Meeuwis en de joeksige kal van Kloontje C en van Kloontje B maken dat de geest van Vastelovend al ver voor het hoofdbal door de provincie zwiert. Waar is dit meest gezellig? En dan is het mooi, dan denkt ze hier dus in Limburg dat dit een worstenbroodje is. Geef mij maar zo'n ding. Hoe heet zo'n ding? Een nonnenvot, een nonnenvot. Dat is lekker, jongen. We gaan even de DJ aanzetten, we zijn zo druk mensen. Amuseer ik even zelf. We zijn inmiddels 1,5 week verder. De muziek, de basis is ingespeeld, maar ook de blazers en natuurlijk de accordeon is toegevoegd. En vandaag gaan we de teksten inzingen. Bjorn en Christel zijn weer aangeschoven en ik zal maar beginnen. Dan krijg ik het ze even vuur doen en dan ben ik ook gelijk mijn energie kwijt. Onder de rivieren. Onder de rivieren. Dat klopt, er zijn wel wat verschillen. Dat is op zich wel sneu. Jullie hebben die verlammers. Wie beppie en rieu met carnaval. Met carnaval. Tralala. Zo, die staat erop. Wie is de volgende? Zal ik? Ja, nou. Nee. Laat Bjorn maar, inderdaad. Helemaal goed. Ja? Het zijn wel zware dagen, het valt bij God niet mee. Maar carnaval dat vieren samen, nee, dat doe je niet alleen, dat doe je niet. Vergeet dat niet, tralala. Ja, Ja, ik zeg goed. Ik zou de refreintjes pakken doen. Ja, ik ga nu naar het volgende refrein, Bjorn. Dus, Hey Bart, daar zitten we dan. Wie had daar nou gedacht? Ja, jij natuurlijk, oké. Maar voor men is deze dus echt bijzonder, hè? In deze studio. Oh, we gaan de droom die ons oma had uit laten komen. Althans, we zijn er nog niet. Doen we nou even men en dan heb ik het ook gehad. Ik scheid 7 kleuren stront nou, jongens. Maar doe hoeft zich helemaal niet te schamen voor die stemheur. Ze noemen zich toch ook de nachtegaal van Schijndel. Ik kom even het refrein binnen. Ja. Prem. En we zwaaien en we zwieren. Dan moeten we erin. Dan moet het niet. Oké, refrein komt erin. En we zwaaien en we zwieren, van het plein tot aan het café. Onder de rivieren zijn we allen, zingen we allen met een zachte G. Ja la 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 la. Geweldig, geweldig, geweldig. Echt supergoed. Want hier vind ik ons geluk. Wat een nachtegaaltje. Zit niet te janken, jongen. Beetje een kraai wel. Alle, zingen we alle met een zachte G. Ja, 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 la, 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 la. Ja. Eigenlijk wat je deed is eigenlijk goed. Dat is goed, ja. Echt supergoed. Even luisteren. Toch is het een niet te onderschatte klussuur, een plaat opnemen. Honderden takes, een goede balans tussen zang en instrumenten en het goed vol laten klinken.
En ook al is er geen koor of stadion beschikbaar, dan doen we het gewoon zelf. Let maar op, daar gaan we! Onder de rivieren in het zuiden van het land. Tot en uit de dieren samen hand in hand. Blijf eruit café. Onder de rivieren zijn we allen. Ja la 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 ja ja la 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 ja la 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 ja ja la la la. En we zwaaien en we zwieren van we blijven eruit café. Onder de rivieren zijn we allen. Zingen we allen met de zachte G. Ja la ja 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 Nou nog een podium waar we die op kunnen uitbrengen. Toch? We gaan toch gewoon de boer op? Ik wil nou ook op een podium. Kom op, jongens. We hebben nog Fly. We hebben nog Gaan we op een fly? Dan laat dat podium maar zitten. Fly! Traan gaat nog even afmixen. Ja, en of het een hit wordt, ach, we hebben in ieder geval plezier gehad, toch? Op een steenworp op afstand van de Maas wordt nog eens een ganse ouwe van de stal gehaald. Gezondheid, jongens. Zie je beginnen met bassen bij ons. Hier, Christel, pak dat zakdoek. Want de chanson is weer helemaal terug in de feesttent. En ons Bartje. Terwijl ik de aankondigingen doe, is het al duidelijk dat Christel zich helemaal thuis voelt hier in het Limburgse. En jawel hoor, daar is de Limburgs-Franse hitmachine weer. Deze Maastrichtenaar weet Franse klassiekers tot nieuwe Limburgse carnavalsknijters om te buigen. Wacht, we hebben me toch weer iets moois laten zien. Leuk hè, hier in Born. Oh, het is ongelooflijk, wat een feest. Heerlijk, heerlijk. Dit is wat carnaval is, hè? Dit is wat het is. Lekker samen. En of je nou verdeelt met een man en een vrouw, is dat mag wat ik doe. Maar gezellig bijeen. Precies. De hoes zal zich bewegen, laat dan niet gaan bewegen. Kom met de boek en ik niet op en kom in weer op. Kleine die niet passen, dat zal ik zeker niet verrassen. Toch al met kies tot aan de mond, dan kom je weer op. Dag hoor. Hier gaat het meubilair al de lucht in. En dan is het nog niet eens carnaval. Ik kan niet wachten, Bart. Lekker hè? En dit is ook nog maar heel even en dan mogen we weer een paar dagen aan een stuk. Hier onder de rivieren zijn ze er in ieder geval klaar voor. En als de catwalk weg is, mogen de manslu weer bij de vrouwlu en hoe dat dan allemaal toe leidt. Och ja, de organisator die kijkt in ieder geval tevreden terug op een geweldige jubileumzitting.